Twee medewerkers van Nieuwmond Suriname zijn positief getest op het COVID-19-virus. Volgens het bedrijf hebben deze twee medewerkers de nodige medische zorg ontvangen en moeten zij zich houden aan de voorschriften van het Bureau Openbare Gezondheidszorg. De medewerkers die in contact zijn geweest met deze twee personen zijn van de site gestuurd en bevinden zich nu in zelfquarantaine. Zij worden door Volksgezondheid en door de Polykliniek van Nieuwmond gemonitord. De eerste persoon die geïnfecteerd is geraakt is een werknemer die zich met milde symptomen bij de Polykliniek op Merian aanmeldde en na medische observatie voor zelfisolatie naar huis is gestuurd. Het tweede geval is een werknemer die tijdens zijn off-site break positief is getest. Deze werknemer is sindsdien niet teruggekeerd naar de site. Nieuwmond zegt verder dat alle nodige protocollen om de veiligheid van de medewerkers te waarborgen in acht worden genomen. Het bedrijf heeft via het COVID-19-fonds ondersteuning toegezegd aan de nationale strijd tegen COVID. Er is $246.613 aan medisch apparatuur en persoonlijke beschermingsmiddelen gedoneerd aan medische instellingen in Paramaribo en de omliggende gemeenschap in Suriname. Tot nu toe zijn er 381 actieve gevallen, terwijl 1029 personen positief zijn getest. 350 personen zijn in quarantaine en 5 worden verpleegd op de ICU. 627 personen zijn genezen verklaard en 21 mensen hebben het leven gelaten door deze zeer besmettelijke ziekte.